dieseltje. Nee, oud. Diesel is koud. En nou, ik rek het niet goed. Hey, Moefie. Het is nou de geitenbiksen. En je visken! Mooie visken! Happy birthday to you. Goeiemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe Wow. vlog. Het is echt schitterend mooi waar. Het is al warm, hè? Hit. Ja. Hit. Oh, dat is zin, hè? Ja, is het... Oh, zeg warm, hè? Maar ze spelen. Veel maar eens. Oeh. Oh, de bank is super heet. Komt er de zin en de ruiten heen, hè? Dus we hadden kwarte kleren aan. Het is haast vakantie. Zaak Thomas met nog 2 dagen de squad is correct heen ging en die mocht een kersen en een kleedje meenemen, want ze zo'n chillen. Nou, dat jij het goed. Dus die had een poef mij en een vliestekkertje. Die is correct heengebracht door Jelke. Nou, dat ben echt van die dagen werd snel die leuke dingen dwangeren. Ik weet toevallig dat groep 8 hun stunt dwangeert. Dus daar docht Ruben en Teetske, kijk op mij, Ruben van Ierenboukje. En Teetske natuurlijk, die ken ik al even van de vlog. Dus dat is altijd leuk, van die leuke dagen. En dan ben ik echt wel taal op vakantie. Oh, dank, krijg ik die. Wat lief. Lekker appeltje. Maar zal ik er wel bij? Die is voor Ilda, oké? Is doe die op. Oh. Nou ja, zaken hier zien bureau al leeg halen. Nou, wat hier er al hier. Schreeuwen. Dat is een kaartje van het vak, denk ik. Of van zijn bureau. Wat hebben we hier? Oh, die appel valt eraf. Dan zit ik met de prullenbak wel een beetje vies, hè? Ja, gewoon de geitjes, hè? Zullen we dat doen? Neem maar naar de geitjes. We zien heel mooi het zaken kleuren had. Kom hier eens. Zo. Zullen we even zien? Het zaken maken, hè? Het is leuk. Wat zit er weer in? Een hoeske, zie je dat? Een trap en een dak. Zaken maken, hé. Oh, uit. Pennen streken. Nou, en volgend jaar zal zaken een beetje biles krijgen in het schreeuwen. In principe alles rent er hartstikke mooi maar, dus dat is hartstikke mooi. Maar met het schreeuwen had het er nog een beetje aan. En ze hadden mooi op squallen iets. De kinderen zouden bij ons sluiten, had ik dat ik woe. Ik zei, tuurlijk. Dus dat is alleen maar mooi. En ja, ik weet dat bij zaken gruttendeels het een stukje concentratie is. Nou, je was zo snel mogelijk klaar, zodat er weer een kinderboertjes steeds maar. Dus ja, een beetje geduld leren te krijgen, denk ik. Dus, en oefenen. Maar ik vind het op zich echt nog best wel netjes trouwens, ja. Aldoende leert men. En wie hoor ik net hoe al goed te wezen, zei ik altijd in zaak. Ik bedoel, de ene is je wat beter in de oren daar. Dat is helemaal goed. Als maar die best doet. De wereld in getallen. Rekenen. Nou, dat vind ik echt geweldig. Te rekenen. En dat kinderen echt heel goed. Dus dan moet ik nog wel eens even nadenken en dan weet hij het aan al. Want rekenen is net mijn sterkste vak. Maar dat kan hij echt heel goed. Dus dat is wel leuk. Taal. Vindt er echt wel leuk. Kinderen echt wel goed. Ik hark het gras. En maar is te zien, hè, dan ben je size hier. En wat je dan al hier al kennen. En, Zaken. ja, is van zaken, ja. Ben je size hier en wat je dan al hier al kennen, matten en leren. Ik vind dat beeld toch bijzonder. Dit is zaken. Die is van zaken. En wat zit erop? Dit dat. Wat is dit? Hoesje. En wat zei een hondje? Oef. Oef, oef. Nou, wij zijn al druk dwaan, dat je hem weet maar de targeringsvat Rockabilly Fest dit weekend. Ilda wordt aan zijn ophellen terug opa. Die gaat even naar Burgum. Kan ik er eigenlijk net bijbroeken. Hey, ik bedoel, dan, nou ja, dan doe je correct zien en neer. Ja, papa. Ja, dan was de opa aan zijn. Hey, opa helpt hij aan op. Oh, ze is er nog net heel dom in je leuk, maar ze doen het al. En dan op een nijmidje brengen ze hun weer thuis. Want ze wonen, ze kwamen in ik wil graag even de theatertuin zien hoe vier we binnen. Dus ja, dat is wel echt ideaal. Dus ik hoe net er omvoort, zeg maar. Nou, we hebben juist er een heel soort dien. Dus we zijn eigenlijk al verder dan dat ik hoopt hier. Er mag nog heel veel wel gebeuren, maar heel veel dingen kunnen ijspas op het laatste moment. Dus echt de dag van tevoren of de mannen van tevoren.
Maar nou, dan ben je nog wel wat dingetjes die ik dwang had. Dus er mag nog wat spul komen. Ik mag nog even op een paard en op een struun. Dus ja, Joert ben ik nog wel even dwaande. Maar het is schitterend waar en het belooft van het weekend echt prachtig waar te wezen. Nou, dat is toch wel heel mooi als zij iets organiseert. Ik bedoel, dat is mooi. Ja, een boekje, hè? Dus we meiden er weer een hele mooie dag van mij aan. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je het weer mij. Ja, mijn toetje. Krijg die lekker dikke kroep? Hey vriend. Naai het eruit. Tja, ik moet lezen. Dus hem lekker kiezen. Hey schat. Heet waar, jongen. Hè? Lekker kiezen. Oh, het is ook zo heet waar. Hè? We staan lekker het skaat op ziekje, jongen. Een diesel is al een beetje oud, hè? Diesel wordt echt oud. Het merk begint nou echt te merken. Zie hierin wat stief. En... echt zo'n popje. Zo'n leefbeestje. Oud. Net koud, maar oud. Is dat ik steeds oud? Koud. Dieseltje. Nee, oud. Diesel is koud. En nou, ik rek het niet goed. Vlag. Zeg hallo. Dat sluit er aan. Ja. Gekkie. Ja. Ja. Hallo. Hoe is het met die? Meisje. Geitjes. Piekjes. Piekjes. En knien. Ja, knien, pieken en geiten. Goedemorgen, kameraden. Ben je hier dan? Ja. Ja. Nou, dus doe de piekjes, doe met de geiten en de knien. Ja? Mama. Kom maar. Piekje. Mama. Piekjes, kom maar. Lekker. Ik kan nog een handje, hè? Ja, nou maar een handje vol. Oh, lekker piekjes. Neem ik een handje dan. Dan maar een beetje. Met mijn fjouwen, hè? Maar goed eten. Ja. Lekker eten. Eet ze wel op, joh. Dus de deksel eraan, ik erop. Kom maar. Zo. Zo. Oh. Lekker eten. Ja, maar zie waar die aan mijn hoek komt. Hey. Tja. Eten. Knintje is hierachter, joh. Ik zet even uit zijn hok hier. Kom, joh, dan is die in een hok, hé. Vriend, hoef. Kom maar, joh. Nou, let met het hok wel even eten. Go ze er wel weer in. Ze kroep je heel tijd onder het stektro, joh. Ga ze nou wengoed maken. Lees al hier op balstje. Ja, sure. Hier werd een god. Dit ben al hier al balstje werd een god wie, maar ze zie je steeds weer een nijplak. Nou ja, ze bleven je gelukkig was. Ze krijgen je natuurlijk hun eten. Hier komt aan wel heel dat leven. Hindert niks. Volgens mij? Bloos je? Oh, best wel knietje werden. Ja. Heel dat met knienemietje. Ja. Ja. Hey, boefie. Het ziet nou de geitenbeeks op. Oh. Nou, kom. Geef hem koffie. Ja. Echt wel. Ja, zeker wel. Oh, wat hast je daar voor moois, Famke? Wat is dat? En je vissen. Mooie visken! En een zeeslag! Of zit je dat is, je zit liets-wit visje. Welke is dan het witte visje? Of voorzichtjes. Welke is dan het lietse witte visje? Kijk, is de kanten dat ik vertellen? Welke is het lietse witte visje? Oh. En er is een zeestjer. Ja. En Ik kan wel praten. kan die praten? En wat zei er dan? Hallo, Famke. Oh, hoor. Fredion? Ja. Of dat zo. Er is een krab? Ik zeg, een krab. Hier. Dat biedt Ja. Die mogen we net pakken, hè? En dit, wat is dit dan? Wist ik wat dat is? Ja, en we hebben allemaal de Een skilpad. Dat is een zee. heel plat. Maar dat zei je? Dieren. Wat mooi, man. Hier is die maken op squallen. Ja. Maar juf, Ja. wat mooi. Deze. Die is mooi, Hildo, hè? Ja. Doe je al het shirt naar beneden, joh. Apie. Dan
Heel mooi. Hij is toch heel mooi maken. Hildo is correct ophalen voor opa. Ik zal even de to-do-list pakken. Nou, dat is nogal wat. Alleen nog dienen worden. Er wordt vinkjes al dienen, maar er mag nog heel wat gebeuren. Maar zoals ik zei, sommige dingen kisten nog net de pas op het laatste moment, is maar we zullen even wat we nog wat doen kennen. En dan moet er nog wat spullen uit de auto komen, dat helpt Ilse op. En wat spullen uit de dokken, dat hel ik op. Nou, zo staat er gewoon, dan komen we er wel. Ik zal je maar eerst even zien hoe het er nou al hier uitziet. Nou, hier is de eerste bar. Ik heb de meeste drankjes helje als er muziek is op het hoofdpodium. Dit is het hoofdpodium. Gaan we een beetje bezig was met de aanklaring. Hoekje en lampen. Het is die juiste Jon echt heel mooi. En dan gaat het wat meer effect. Dus dat is wel leuk. Zo heb je juist er al je lampionnen nog ophang. In de geel en groene tint van de poster. De poster is ook met geel en groen. We zijn dus wel leuk dat dat weer rondkomt. Hier hebben we een beetje een bühne maken voor het toneelstukje van de Hillbillies. Die komen daar wij naar beneden. Ik zie hier een toneelstukje doen. Gaan we juist de jongen van het eerst oefenen. Ik ging echt super goed. Ik ga me degen eerst. Nou ja, die man ben gewoon topacteurs. Die hoeft net echt wat uit te lezen. Ik hoef maar te knikken en ze snappen wat ik bedoel. Dus dat is wel heel mooi. Dat werkt heel lekker. Nou, hier dus het eten. Hier hebben we nog een tent opgebouwd. Je zit hier nou 2 tafeltjes onder, maar er komen nog 3 bij. Ik kan de meesten hier echt even eten. En het wordt misschien heel heet waar, dus we zijn dan door toch de tenten maar roeien. En mocht het dan al rijden, dan is het echt droog. Hier het snoepwinkeltje. Komen daar de springkasters en hierachter komen de stands met verkoopdingen, dat soort dingen. Hoe vies het hier, Famke? Mooie tent, hè? Ja, trap. Een trap, ja. Zie, er komen nog al die mooie gekleurde lichtjes bovenin. Dan hebben we heel mooi licht. Oh, de eerste artiest eerder al. Dat is de voor de jongen? Welke, Famke? Mam, deze. Oh, die. Oh, dat was een pet shop, tuurlijk. Dan was het op het hele podium, Tink. Die daarachter moest dan staan. Bovenop. Ja. Ja. Nou, dan ben je weer het publiek. Go weer even zitten. Ja, begin maar. Happy birthday. Oh. Ho, petje. Happy birthday to you. Oh. Kunnen we haar inhuren, Ilse, voor de humor act? Kom maar de heel billig. Kunnen we maar de heel billies bij doen? Ja. Sure. Nou is jongen. Happy. Day to you. Happy birthday. Oh. Wauw. Applaus voor Famke. En boeren. Artiest. Het zit wat in de familie, meisje. Het zit wat in de familie. Wie maakt even wat er Famke? Wie wil graag naar die zin, maar wie maakt even wat er. Nou, we hebben van nou eerst hier alles wel wat op streek. Ik mag nog even wat ding op hebben, dus ik zal even naar Dokkum. Ilse gaat even naar Ljout, naar de macro. Daar mag nog wat spul bij komen. Daar gaat de met mem heen. En ik zal er even wat laatste dingetjes op hellen. Later. Nou, ik ga de laatste dingen halen. Ze zijn nou eerst even eten en daarnaast nog even naar het theater toe. Zwet op gebed. Dat wil hier hè, Gel? En ik ben weer on tour. Ik wil hem krek nog even zien. De bouwploeg. Die had hier nog 2 DJ-hoeken maken. Dus je kan ze hier mooi draaien. Je kan hun plaatjes lezen. Hier nog hier. Voor een stroompunt erin. De bakpannen er. Nou ja, wordt wel wat. Maar een hele organisatie soms. Maar ik vind dat zo heerlijk. Heel lekker ompielen. Ja, ik ben er gewoon heel blij van. Dat is echt mijn ding. Zeg maar, dingen organiseren. Nou, daar zie je nog die peels in. Maar die naamplaatsjes erop. Kids area, bar, dansvloer. Daar is Katrin nog wat extra bordjes van het meisje. Deze had toen broek bij een bruiloft. Dus 2 klappen net, zeg maar.
En er maakt eigenlijk nog een prutje bij, dus dat is heel meidje. En Katrien maakt het ook nog een grut welkomstboord. Dan laat ik hem even zien, want we rijden aan onder een heel lid welkomstboordje terug. En we zijn eigenlijk, zou het wel mooi zijn dat het gewoon een mooi grof stuk hout met welkom erop wordt. Check. Check, nou is een heel lid boordje. Ho, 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 ho. Te snel terug de bocht. Gelukkig is daar de meuk. Weer even vergeten dat ik een lampje erop heb. Maar shit, check. Er zit nou welkom op. Maar het is eigenlijk net te lezen, dus er komt een grutter. En het binnen details, dat weet ik, maar ik vind zelf altijd, er worden details die dat dan krijgt in een armheidje, zeg maar. En ja, wie doen dat gewoon. Af en toe geen van geen wat naar dingen. Er is al je zo mooi wat weer in een vooropschema. Dus dat is wel heel mooi. Veel echt lekker. Dan heb je alle rust om nog wat om te pielen, zeg maar. Nog weer net hut als te doen. Dus ik piel nog mooi even erop. Met de lamp. Nou, had de lampje net een mooi plakje gekregen. Cowboy hoekje. Toppie joppie. Beginnen erop. Hi. Hoi. Zaken is weer tussen het squal. Vind je het leuk? Je mag het chillen hier op squal, toch? Ja. Wat gaan we die in? Een filmpje. Wat leuk. En die ga ik van merken in mijn mem toen een superjuffie. Super juffie. Oh, dat komt je wel bekend voor. Anders mij die doet dan, die valt dan dan wordt die zo'n juf die kan met je beesten praten. Oh ja. Oh, wat leuk joh. Ja, En hier in de oren kan je kersen en het mij. Maar geen ingen hier een poef. Doe je de poef maar, hè? En ze die een politie boefke en de boeven die alle het lokaal van 4, 6 en van 4 gaan ze helemaal alle tafels door de kap smitten naar de vak hoe de kap smitten. Laat die een tafel over de kop. Ja, maar net, en ik haak het in het vak die je Ja? leidt het nog. Oh, gassie passie. Dus dat hier weer de stunt van groep 8. Ja. Wie de stunt ik leuk? Hier zeg ik nog andere dingen. Ja. Maar wist niet meer. Wat hast u er trouwens voor lekkers? Hier is toen een gelokje? Wat eten er mij? Dus, wat wie de stunt dan? Ja, weet ik niet. Ik ben in het west, op squallen. Kijk, die stunt, jongen, wat ik maar. Oh. Wat is een stunt? Oh, wat is een stunt? Nou, dat ze iets grappigs doen op squallen. Of wie dat ze alle tafels omsmitten hier en zo. Wie dat een stunt. Hier zeg muziek of zo, of weet ik veel. Ja. Ja? Maar ik denk dat dat Moon die stunt is. Nee, dat wie je het. Van de moment wiensdraaier altijd goed. Maar dan zetten ze wel al je tafels door de kop. Dus ze dat hun stunt wil wezen. Het is net een stunt zoals mij de BMX fiets, maar een beetje een grap kun je het halen met de squallen. Dat is een stunt, een eindstunt. Hé, maar wat hast u daar voor lekker, zei ik? Mooi. Ja, want wie wint met het snoepwinkeltje te aan, dan komt hier een snoepwinkeltje. En dan weer een paar stikken. Nou ja, dat is kan een fotsmit, toch? Dan gaan we het zaken maar opeten. Wie nog een, toch? Wie een 2 stikken. Maar die ik mij? Ja. Dat weer een hartje, hè? Dan bewaren we dit even van een andere keer, van morgen of zo. Zullen we dat? Dat was ik het wel helemaal. Maar het is echt haast vakantie, hè? En dan is het eigenlijk wel leuk om een beetje een feest op squal te hebben. En wat andere dingen te doen. Gaan we helemaal geen squalwerk doen? Nee, dat hoeft al eens 4 dagen. Hè. Oh, wat heerlijk zaken. Staat niks Morgen meer. nog even de squallen, morgen de laatste dag. En dan kunnen we eerst naar binnen, want ze gaan eerst best zo'n ding van eerst als de best zo'n ding van dan moest bijvoorbeeld voor Tyriën soms een coronatest om het begin. Ik is naar binnen en zo. Oh, Ik zie nou wat dan. Ik weet niet wat ze betocht had. groep 8 dan ik steeds maar. Ja. Oh, wat leuk. Nou, je zit het wel zien, denk ik. Leuk man. Nou, mijn mezeren is klaar. Zullen we even wat drinken man? Ja, ik denk op dit. Ja, ik ben net door die en daar dat zo snel werden. Dat zo skandel werden. Ja, ik scoor eromheen. Doe maar zo. Doen we even wat drinken. Hey jongens, ik ga hem jullie bij mij nam in een hele drukke dag met van alles en nog wat. De tarierings van het Rockabillyfest. Zaken had een mooie squallen daar, die maakt nog één dag in de squallen en dan is het vakantie. Ik ben huis wel benijd. Ga je al je zin in de vakantie en wat ga je al je ervan? Wij zijn me heen wat voor uitjes gaan we ervan of gaan we lekker thuis omgriemen? Laat het me even hieronder weten, ben je gewoon nieuwsgierig naar. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet hem blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden voor op je tablet of telefoon. Und night vlog!